Een paar spelregels hebben die jullie inmiddels wel kennen, naar ik verwacht. Kortom, zet je microfoon eventjes op mute, behalve als je iets wilt zeggen. Maar als je iets wilt zeggen, steek dan even je hand op. We houden dat in de gaten. En bij voorkeur kun je je vragen kwijt in de chat. Die wordt goed in de gaten gehouden, zodat we ook jouw vragen of opmerkingen mee kunnen nemen. We zitten namelijk zometeen met ongeveer 170 mensen in dit webinar. Dus dan is het prettig dat we dat een beetje ordentelijk laten verlopen. We willen de sessie ook opnemen, dus wil je liever niet in beeld? Dat kan, maar doe dan even je camera uit. Want dan kunnen we namelijk ook deze opname later weer delen met andere collega's. De regie is vandaag in handen van Anouk, dus mocht je nou in blinde paniek zijn, vraag even aan Anouk hoe het verder moet. En we gaan kijken hoe we deze ochtend met elkaar doorbrengen tot ongeveer 12 uur. Dus we gaan een hoop inhoud aan de orde laten komen. Je ziet hier het programma inmiddels op je slide. En we zijn nu in het stukje welkomstwoord. Dus dat is het kwartiertje waarin ik jullie een beetje het gevoel moet geven dat je van harte welkom bent. Maar dat ben je ook echt. We zijn heel blij dat er zoveel mensen interesse hebben in dit onderwerp. We hebben vaker omnichannel bijeenkomsten gehouden, webinars gehouden. En de aandacht en interesse bij gemeenten is nog steeds onverminderd groot. Daar zijn we heel blij om. En dat is ook heel terecht, denk ik. Want er zijn hele mooie onderwerpen die we met elkaar kunnen delen. We gaan zo meteen om 9:15. Eerst eens even luisteren naar Sakia Busetta van VNG Realisatie. Zij is daar de programmamanager omnichannel. En Willem Pietersson, hij is adviseur overheidsdienstverlening. En zij gaan eigenlijk uitleggen wat is nou eigenlijk dat omnichannel. We weten dat een aantal van jullie al wat meer ervaring heeft met dit onderwerp, maar een aantal van jullie is ook nieuw. Dus leggen we eventjes kort in 10 minuten uit wat is omnichannel ongeveer en hoe kijken wij er tegenaan. Vervolgens gaan wij een verhaal beluisteren van de gemeente Den Haag. Vincent van Beek en Ilse van der Hoeven gaan ons daarin meenemen. En dat gaat eigenlijk over de mijnomgeving van de gemeente Den Haag, Mijn Den Haag. Dus daar krijgen we een zeer uitgebreid verhaal over, een soort keynote, waarmee we een beter beeld krijgen hoe je nou omnichannel in de praktijk brengt. Vervolgens, zie je in het programma al, is er een korte pauze. Dus dan heb je gelegenheid om eventjes wellicht het toilet te bezoeken of koffie te halen. Want daarna gaan wij verder in een aantal breakout sessies. Die zie je op deze slide. Je hebt de keuze straks. Je kan nog de plaats kiezen tussen 4 verschillende breakouts. De eerste is van de gemeente Amsterdam. Daar gaat Martijn Smits een verhaal vertellen over kanaalinrichting. Ik zal het straks ook nog een keer kort even inhoudelijk toelichten. Eentje gaat over de dienstverleningsdoelen die we moeten vertalen naar KPI's. Dat is van Hester en van Christel. Die gaan ons daarin meenemen. De derde sessie die je kan volgen gaat over omnichannel in de praktijk van visie naar uitvoering. Dat is het verhaal van de gemeente Tilburg door Jesse. En de vierde sessie die je kan gaan volgen, dat gaat over hoe kun je nou omnichannel organiseren. En het UWV heeft daar ook ervaring mee, dus daar kun je ook naartoe. Deze keuzes heb je straks rond 11:05. Ga ik ze nog even opnieuw aan je toelichten. En dan krijg je in de chat zometeen de gelegenheid om 11:05 om op een van de linkjes te klikken naar de betreffende breakout. Dus eerst een stukje plenair, een uurtje, daarna in een breakout. En we eindigen ook weer hier, centraal bij elkaar, om even wat afspraken te maken. En we willen ook graag horen hoe jullie deze ochtend beleefd hebben. Dus daar is ook die afronding en afsluiting voor. Dat is wat we willen gaan doen. Voordat we starten, willen we even het filmpje laten zien over omnichannel. En Remco, ja hoor, alle sessies gaan we beschikbaar stellen naderhand via onze website. Dus als jij je hebt aangemeld en wij kennen jouw e-mailadres, dan krijg je daar nog een bericht van. Dus bij deze al de toezegging daarvoor. Het filmpje. Er zijn heel veel verschillende soorten mensen. En al die mensen komen in contact met de gemeente. Iedereen doet het op zijn eigen manier. De een gebruikt de app, de ander een telefoon. Iemand anders gaat naar de website of komt langs bij de balie. Als gemeente wil je met al die mensen eenvoudig en duidelijk contact hebben. Je wilt niet dat ze 100 keer hun gegevens in hoeven vullen. Of steeds weer hetzelfde verhaal moeten vertellen. Je wil ook niet dat ze het gevoel hebben van het kastje naar de muur gestuurd te worden. En je wil niet dat ze op het ene kanaal andere informatie krijgen dan op het andere kanaal. Je wil dat al die verschillende mensen persoonlijk, eenvoudig en het liefst in één keer zo goed mogelijk geholpen worden. Via het kanaal van hun eigen keuze. Zowel offline als online. Waarbij hun gegevens veilig zijn. En hun privacy gewaarborgd is. En je wil dat ze overal dezelfde informatie krijgen. De werkgroep Omnichannel wil met de gemeente in gesprek. We delen graag ervaringen en goede voorbeelden met alle 355 gemeenten en met overige overheidsorganisaties. Om gezamenlijk tot begrijpelijke en toegankelijke dienstverlening te komen. Een naadloze klantinteractie. Voor de mensen prettig, voor de gemeente makkelijker en voor de medewerker fijner.
Samen klaar voor de toekomst. Denk en doe met ons mee. Nou, een mooi filmpje denk ik om even de dag mee te beginnen. Dit filmpje is ook beschikbaar via onze website. Dus mocht je dit intern een keer willen gebruiken om jouw collega's te betrekken bij dit onderwerp, dan kan dat. We gaan nu eventjes kijken naar de behoeften die er zijn bij de deelnemers aan deze bijeenkomst, aan dit seminar. Daarvoor hebben we een Mentimeter gemaakt. Mocht je het nou via je laptop kijken, pak dan even je telefoon, scan de QR-code en dan kom je automatisch in de juiste Mentimeter. Mocht je het via je laptop doen, dan kun je even switchen naar menti.com. En daar heb je de code nodig 2059897. En daar kun je even een aantal vragen beantwoorden. Mijn verzoek zou zijn om te beginnen met de eerste vraag. En die vraag is eigenlijk, wat verwacht u uit dit webinar te halen? U kunt dat via Mentimeter aan ons laten weten door daar een woord, een kernwoord, een begrip, een korte zin. Het mag met spelfouten, het mag met schrijffouten, dat maakt ons niet uit. Waar wilt u het eigenlijk over hebben? Wat hoopt u om 12 uur, als u straks naar buiten wandelt met een boterham, wat hoopt u dan te hebben gehoord? Laat ik eens kijken of we hier zo informatie krijgen. Inspiratie, nou dat moet goed komen. Er zijn heel veel concrete voorbeelden. Kijk, die komt ook voorbij. Er zit natuurlijk altijd een klein beetje vertraging op, dus ik moet goed kijken wat ik hier zie. Tips voor de goede start. Kijk, dat is iemand die zegt, wij gaan beginnen. Hoe begin ik dan? Ik weet dat het verhaal van het UWV straks, van Mark Dillerop, gaat echt over hoe neem je nou je directie en je bestuur ook mee in een dergelijke keuze. Hoe zorg je dat het niet enkel instrumenteel is, maar dat het ook echt raakt aan meer de strategische beslissingen in je organisatie. De implementatiemethode. Veel praktische vragen. Er is natuurlijk ook een handreiking gemaakt. Die gaan we ook delen. Daarin staan heel veel tips over hoe je implementeert en waar je de focus op legt. Want het zijn heel veel onderwerpen waar je tegelijkertijd aandacht aan kan en moet besteden. Dus ik kan me ook voorstellen dat het fijn is dat je daar af en toe wat structuur in kan aanbrengen. Stappenplan wordt ook gevraagd. Ja, daar gaan we zeker ook naar kijken. Slimme ideeën. Ja, de domme ideeën hebben we allemaal vooraf afgeschoten. We houden alleen de slimme ideeën voor vandaag over. Dat moet lukken. Eens even kijken. Ik heb een heleboel gezien. Ook veel voorbeelden. Nou, zoals je merkt, we hebben veel voorbeelden en dat doen we elke keer. Er zijn vaker van dit soort webinars. En we delen graag ook voorbeelden van collega's. Dat is ook juist waar dit project over gaat. Op het onderwerp Omnichannel zijn al veel concrete praktijkervaringen in verschillende facetten van het omnichannel concept. Dus die ervaringen kun je juist hier zo terugvinden. Ik wil dus niet zeggen dat dat ook meteen voor jou het startpunt moet zijn, maar het biedt je in ieder geval wel de mogelijkheid om te kijken hoe anderen het doen. Ik denk, als ik hier zo doorheen gekeken heb, dat ik veel punten heb aangeraakt. Ja, hoe goed bent u bekend met omnichannel? Een tweede vraag. Even kijken hoeveel ervaring er in de deelnemersgroep vandaag is. Weet u er al heel veel van? Of zegt u, nou, dat valt wel mee. Ik weet er nog niet zo heel veel van. Dus u mag eerlijk antwoorden. Uw naam komt er niet bij. Uw foto is niet in beeld. We gaan u niet hier zo virtueel eens eventjes op de brandstapel zetten als u het nog niet weet. Het is heel normaal. Het is een nieuw onderwerp. Het raakt aan diensttraining wat we al jarenlang doen. Maar Omnichannel is natuurlijk wel een relatief nieuwe aanpak. Een relatief nieuwe strategie. Zeker voor gemeenten. Kijk, we zitten. We gaan richting een zesje ten aanzien van hoeveel we weten. Kijk aan. Dat hadden we ook een beetje voorhand verwacht, als ik het zo zie. Hè? Dus ongeveer de helft is al wat meer ervaren. Zul je ook merken straks in de breakouts, waarin je natuurlijk veel meer vragen kan stellen en interactie kan hebben, dat een deel van de groep zelf al bezig is en eigenlijk verwacht dan ook wel eigen ervaringen zal inbrengen. Of misschien zegt, nou, wij lopen hier tegenaan. Hoe hebben jullie dat gedaan? Daar is ook absoluut de ruimte voor, dus gebruik die ruimte. De groep die zegt, nou, het is voor mij een beetje nieuw. Nou, die kan vandaag eens even goed komen shoppen om te beluisteren hoe de rest er al mee bezig is en waar we tegenaan lopen. En wellicht ook leren van elkaars fouten of momenten dat je gestruikeld bent. Dat je weet, oké, hier moet ik dus op letten. Een gemêleerde groep, daar moeten we even rekening mee houden. De derde vraag. Bent u al actief of bent u van plan om de omnichannel strategie toe te passen voor de versterking van uw dienstverlening aan inwoners en ondernemers? Dus een heel eerlijk antwoord. Bent u nou actief of bent u het van plan? Ik wacht even tot de aantallen wat groter zijn.
Kijk, een grote groep zegt in ieder geval begint met het antwoord met ja. Als ik het nu even optel, dat is ongeveer 25 ten opzichte van 13. Dus de grote groep zegt van ja, we zijn net begonnen en daar hebben we misschien wel wat hulp bij nodig. Of we zijn er al wel mee bezig. Kortom, ik denk dat een groot aantal gemeenten momenteel in de startfase zit van hoe pakken we dit op? Waar beginnen we dan? Hoe hangt dat samen met de dingen die we al doen op het gebied van dienstverlening en digitalisering? Zakelijk werk is natuurlijk ook een aspect wat daarbij hoort. Een grote groep zegt ook, nee, het is gewoon echt nieuw voor ons. Dus ook hierin zie je weer die gemêleerdheid van de groep die vandaag deelneemt. Dan weet je even met welke collega's je in de zaal terechtgekomen bent. Ik stel voor dat we de laatste vraag voorzetten. Ja, zijn er specifieke onderwerpen of vragen die u graag naar voren ziet komen tijdens dit webinar? We hebben er een paar bedacht. Dus we zijn benieuwd waar jullie mee komen. Ik zie hier in ieder geval ook weer die best practices die voorop staan. Klopt ook, hè? Het is een onderwerp waar natuurlijk nog veel pilots zijn, veel experimenten zijn. Weinig organisaties zeggen, nou, we hebben dit voor de komende 5 jaar al vast in de begroting staan en weten precies wat we moeten doen. Veel zijn nog echt bezig met de eerste dingen doen, met tijdelijk geld, meer in een soort experimenteerfase. Kijk, er zijn een heleboel zaken die ik hier ook kan meelezen. Hoe moet ik starten? Die zie ik veel voorbij komen. Ja, je zal merken, maar dat gaat uit het verhaal blijken wat je zo meteen hoort. Oh, ik hoor inmiddels wat geluid van Annelies. Hallo Annelies. Dankjewel. En ja, ik ben Filijn hoor. Als ik je microfoon hoor, dan ga ik je naam doen. Die starter, ik zei net, hoe moet je starten? Er zijn verschillende vertrekpunten denkbaar. Dus dat is niet één en dezelfde manier voor elke gemeente. En dat zul je zo ook horen in het verhaal wat we denk ik nu ook gaan beluisteren. Ik kijk ook naar de tijd. Ik stel voor dat we eigenlijk naar het verhaal gaan van Sakia Bousetta, programmamanager bij VNG voor Omnichannel, en Willem Pietersson. En Willem is strategisch adviseur dienstverlening en een expert op het gebied van Omnichannel. Zij kunnen ons eigenlijk eens even meenemen in het hele thema. Wat is Omnichannel eigenlijk? Wie zijn de betrokken en hoe doe je dat nou? Dus Sakia, mag ik jou het woord geven? Ja, dankjewel Otto. Dankjewel. Nou, mooie input ook te lezen en te zien uit van de Mentimeter. En ook waardevol voor mij. Zoals je ziet, ik ben programmamanager Omnichannel bij de VNG Realisatie. En samen met Willem Pietersson hebben we met de werkgroep Omnichannel, daar staan we ook hier voor vandaag. Namens hun hebben wij echt ook hele mooie stappen kunnen maken vanuit lef en vertrouwen. Om iets moois te ontwikkelen en het ook zichtbaar en tastbaar te maken van wat is nou dat Omnichannel. Anouk, mag ik de volgende slide van jou? In een korte tijd willen jullie even meenemen van, joh, wie zijn die organisaties die zich nu allemaal een beetje bezighouden met Omnichannel en wat doen ze allemaal? Nou, vandaag gaan jullie een aantal praktijkvoorbeelden zien. En dat is ook heel mooi, maar wat jullie hier ook wel zien is dat name ook een werkgroep is die heel divers is. Van kleine gemeentes, grote gemeentes, uitvoeringsorganisaties, belangenorganisaties. En ik denk dat dat de kracht is van hoe we met elkaar hebben gekeken van hoe kunnen we vanuit bottom-up, dus echt vanuit uitvoering, het zijn echt uitvoeringsmensen, vanuit professionals, vanuit verschillende disciplines, naar hoe kunnen we zorgen dat we niet meer focussen op dienstverlening per kanaal, maar dat we zorgen dat die kanalen waar die interactie plaatsvindt tussen de overheid en de burgers, de ondernemers, hoe kunnen we het veel meer tot regie en samenhang brengen, dat we ook al die kanalen waar we ook het contact hebben, om het veel meer bij elkaar te brengen, om die klantbeleving zo goed mogelijk in te richten. Er zijn nog 32 organisaties en we maken ook mooie stappen. Anouk, mag ik de volgende slide van jou? Namelijk wat we hebben ontwikkeld, waar we de afgelopen 2 jaar mee bezig zijn geweest en nog steeds mee bezig zijn. Want je hoorde het zijn nieuwe ontwikkelingen. Het zijn de handreikingen. We hebben een handreiking ontwikkeld en het bestaat uit 4 delen. En dat is ook heel mooi, want het is nooit dienstverlening, is niet alleen maar iets van het KZC. Het is ook iets van de IT, het zegt iets over de HR, het zegt iets over data. Dus het zijn verschillende aspecten waar we kijken in die dienstverlening. En ik denk dat dat ook heel mooi is dat we dat in 4 delen hebben geplaatst. Wil je hier meer over weten, dat kan. Dat zie je straks in de link die Anouk gaat delen. Maar waar ik jullie ook graag wil meenemen, zeker ook met de feedback die we net hebben gekregen van handelingsperspectieven. En ik hoorde concrete tips. Hoe krijg je collega's mee? Nou, daar kun je echt heel veel vinden in deze stukken. Voornamelijk ook die volwassenheidskennis. Ook heel leuk om collega's in te vullen.
Maar wat we gewoon nieuws ook gaan doen, is 18 november hebben we de inspiratiebijeenkomst waarin we de toolkit 2.0 gaan presenteren. Want ja, het afgelopen jaar hebben de werkgroepleden ook heel veel praktijkvoorbeelden en beproevingen en zelfs implementaties waar we naartoe gaan laten zien. En de referentiearchitectuur wat ook doorontwikkeld is. Van joh, dat integraal klantbeeld, daar is het een en ander over gezegd, maar wat is dat nou in het PDS? Dat is een productdienststatus. Dus daar wat meer over. Als je daar geïnteresseerd bent, meld je aan op 18 november. De link gaat Anouk delen in de chat. Dan ga ik over naar het volgende. Namelijk, ik wil jullie meenemen naar, nou ja, wat zijn nou eigenlijk die bouwstenen waar ik net ook aanstipte? Dus en dan geef ik het woord graag over daarna aan Willem. Omnichannel is gericht op een betere, een inclusieve klantinteractie bij alle gemeenten. Daarvoor leveren wij de gemeente een toolkit met 8 kernbouwstenen. Kanaalinzet. De klant kan kiezen via welk kanaal hij contact heeft met de gemeente. Kanaalinrichting. De klant krijgt op elk kanaal hetzelfde correcte antwoord. Kanaalregie. Door alle kanalen op elkaar af te stemmen, hoeft de klant zijn vraag maar 1 keer te stellen. Kanaalsturing. De klant wordt altijd naar een juist kanaal geleid, passend bij de vraag. Heldere doelen. Het concreet maken van resultaten, zoals minder fouten of kortere doorlooptijd. Koppeling en integratie. Processen en systemen worden op elkaar afgestemd. Organisatie van de interactie. Verbetering van de interne communicatie, competenties en de samenwerking. Data-gestuurde interactie. Het versterken van de dienstverlening op basis van data. Door te meten, evalueren en proactief bij te sturen. Met deze 8 kernbouwstenen kunnen gemeenten meteen aan de slag voor een betere dienstverlening. Bouw jij ook mee aan een naadloze klantinteractie? Ga voor meer informatie naar onze website. E-channel is de werkgroep. Juist, goed. Hey, goedemorgen allemaal. Mooi filmpje over de bouwsteen. En we hebben eerder het filmpje gezien over wat is nou het concept. Hier nog even om alles bij elkaar te harken. Een soort van definitie die we gebruiken over wat is nou dat omnichannel concept. En ik denk dat in deze definitie ook heel erg duidelijk naar voren komt wat het verschil is met meer traditionele multichannel benaderingen van dienstverlening. Een essentieel verschil is dat we gaan proberen om alle kanalen meer nadrukkelijk bij elkaar te brengen. Het beheer van die kanalen, de inhoud van die kanalen, het samenspel van die kanalen. Dus hoe ga je om met kanaalsturing tussen die kanalen, zodat je dingen naadlozer op elkaar kunt afstemmen en daarmee een betere klantreis kunt gaan organiseren. Daarmee wordt zo'n omnichannel concept in vergelijking met traditionele kanaalstrategieën ook veel meer een soort organisatiebreed initiatief. Er zitten nadrukkelijk elementen in van de klant. En ik probeer nu te controleren wat er in de PowerPoint gebeurt. Want op een of andere manier werkt dat niet. Misschien moet ik even mijn controle. Ja, kijk, hier gebeurt iets niet. Ik denk dat het allemaal wat langzamer gaat dan de bedoeling was. Dus ik ga gewoon doorklikken. En als dat niet functioneert zoals het moet functioneren, ga ik de controle overdragen aan Anouk. En ik denk dat ik dat ook maar ga doen, Anouk. Ik ga hem terugzetten naar jou. En ik ga jou vragen om gewoon even een aantal keer te klikken, zodat alle elementen, onderdelen van die omnichannel aanpak hier ook opstaan. De essentie van die omnichannel aanpak is dat het verschuift van alleen maar de voorkant van de organisatie, de voorkant van de dienstverlening, naar iets dat organisatiebreed is. Er zitten elementen in van de klant. Hoe stel je die klant centraal in die dienstverlening? Het wordt daarmee ook een meer strategisch thema. Dus hoe zorgen we ervoor dat we vanuit alle kanalen en vanuit de regie over de kanalen heen de kanalen koppelen aan de doelen die we hebben aan de organisatie, van de organisatie zelf. Daarmee wordt het ook een back-office issue. Hoe zorgen we ervoor dat fouten die ontstaan in processen en systemen die we hebben niet leiden tot issues aan de voorkant? Dus denk aan klachten en problemen en fouten in de dienstverlening. En daarmee wordt het uiteindelijk ook een soort organisatievraagstuk. Hoe managen we de kanalen? Hoe zorgen we voor leiderschap over de kanalen heen? Goede afstemming en communicatie en de juiste cultuur in de organisatie om die klant zo goed mogelijk te bedienen. Data is daarbij wat ons betreft een nadrukkelijk ingrediënt van die dienstverlening om goed sturing te kunnen geven aan die dienstverlening. Dus
de essentie van die omnichannel is daarmee dat het verder gaat dan alleen maar de kanaaltjes aan de voorkant, maar uiteindelijk een soort organisatiebreed vraagstuk wordt om de dienstverlening goed in te richten. En daar komen dan ook de bouwstenen vandaan. En dan mag je nog een keer klikken, Anouk, wat mij betreft. Die bouwstenen die zijn nadrukkelijk gekoppeld aan deze organisatie-elementen. En klik maar een aantal keren door, wat mij betreft. Die 8 bouwstenen die zijn gekoppeld aan elementen van de organisatie. En dat betekent natuurlijk niet dat je, ja, een van de vragen die we krijgen in het project is vaak, moet ik dan ook met al die bouwstenen tegelijk aan de slag om iets te realiseren in mijn organisatie? En wat ons betreft is dat niet zo, omdat we zien dat juist ook op deelterrein heel veel winst te behalen valt in verschillende gemeentes zelf. En dat kunnen we illustreren aan de hand van een aantal praktische voorbeelden die we zien. Denk aan het klant centraal stellen. Veel organisaties, daarvan zien we dat ze worstelen met hoe staat het nu met klantgedrag? Hoe staat het met klantbehoeften? En daar kunnen we iets aan doen, bijvoorbeeld door nadrukkelijk klantreisonderzoek te doen en onderzoek te doen naar inzichten rondom klantcontacten, zoals dat nu bijvoorbeeld gebeurt in gemeentes zoals Amsterdam. Dat geldt ook voor dingen als de kanaalinzet en kanaalinrichting en kanaalregie. Dus dingen die vaak naar voren komen in verschillende onderzoeken en recente rapportages op het gebied van dienstverlening, zoals het kastje naar de muur sturen van klanten en dingen als het no wrong door principle. Daar kun je concreet iets aan doen door te kijken naar hoe gaan we om met dingen als kanaalinrichting en kanaalregie. Daar wordt ook in de werkgroep aan gewerkt door initiatieven als ID-contact in de gemeente Nijmegen, digitale balie in de gemeente Rotterdam en waar we straks ook meer over gaan horen, zaken als het integraal klantbeeld en toepassingen van CRM binnen gemeentes, zodat je meer zicht krijgt op wat er gebeurt in de kanalen en die informatie kunt gebruiken voor je kanaalinrichting. Dat geldt natuurlijk ook voor hoogover de koppeling van doelen aan KPI's. Het goed kunnen meten van de dienstverlening en dat nadrukkelijk kunnen koppelen aan de doelen die je hebt op het gebied van dienstverlening binnen de organisatie. Daar is een hele werkgroep mee bezig in het project en projecten zoals het Loket Buitenland zijn er druk mee om te kijken hoe je heldere doelen kunt gaan opstellen op het gebied van klantinteractie en daar data bij kunt harken, zodat je meer zicht hebt op wat er gebeurt en daarop ook kunt gaan sturen. Nou, koppeling en integratie is een belangrijk vraagstuk en een belangrijk probleem waar organisaties mee worstelen. Dus hoe richt ik mijn systemen zo in en mijn processen zo in dat ik daar in de voorkant ook de vruchten van pluk? Daar zijn we ook mee bezig. Bijvoorbeeld in de referentiearchitectuur Omnichannel, waar diverse gemeentes nu ook in een innovatiegroep zitten en waar clubs als Dimpact mee bezig zijn om aan de achterkant ook richtlijnen op te stellen waar je dan aan de voorkant profijt van hebt. En dan last but not least, die achterkant, die organisatie zelf. Hoe ga je om met organisatievraagstukken zoals communicatie, cultuurverandering, de structuur van de organisatie en elementen zoals leiderschap? Nou, ANO-fonds heeft daar een belangrijke rol in het project door inspiratiesessies te organiseren, een simulatie te ontwikkelen en sterk de nadruk ook te leggen op dingen als het integraal samenwerken in de organisatie. Ik denk dat de boodschap die hieronder zit is dat je uiteindelijk binnen het omnichannel concept op al die treinen aan het werk zou willen, maar dat er daarnaast nadrukkelijk een soort pick-and-choose model ontstaat. Zijn er problemen die je ziet in de organisatie, dan kun je op deelterreinen aan de slag. Bijvoorbeeld door 1 of 2 of 3 bouwstenen te pakken en daar afzonderlijk mee aan de slag te gaan om daarmee al winst te gaan behalen. En dat maakt het starten met omnichannel daarmee ook heel erg makkelijk. En dat wordt dan ook de essentie van de toolkit zoals we dit jaar in een geüpdate versie gaan publiceren. Zodat je daarmee op deelterreinen praktisch snel aan de slag kunt aan de hand van de ervaringen van gemeentes en andere organisaties zoals we die nu aan het opdoen zijn. Nou, die ervaringen en die praktijkvoorbeelden die vormen ook de leidraad van de rest van vandaag. Laten we daar dan ook mee aan de slag gaan en gaan kijken naar wat de gemeente Den Haag aan het doen is op het gebied van kanaalinzet met Mijn Den Haag. Mooi bruggetje, Willem. Ik pak hem even over, want ik ben natuurlijk wel dagvoorzitter, maar ik ben ook bewoner van deze prachtige stad Den Haag. Dus ik ben heel benieuwd. Ik ga even de sprekers bij jullie introduceren. In deze sessie gaan we het dus hebben over Mijn Den Haag, de persoonlijke omgeving voor inwoners en ondernemers van deze gemeente. En we krijgen zo het verhaal van Vincent van Beek, hij is product-owner van Mijn Den Haag. En van Ilse van der Hoeven, zij is senior beleidsadviseur innovatie en dienstverlening bij deze gemeente. En zij gaan ons uitleggen hoe de Mijn Den Haag nou werkt, wat we hebben geleerd, welke plannen en ambities voor de toekomst hebben en wat de rol van zo'n mijnomgeving eigenlijk dan is ten opzichte van dat omnichannel concept waar Willem en Sakia het net over hadden. Dus ik geloof dat ik Ilse als eerste het woord ga geven. Bij deze, Ilse, ga je gang. Ja, helemaal goed. Hartelijk dank, Otto.
Ja, Anouk, als je helemaal goed even naar de agenda door wil klikken. Mijn naam is Ilse inderdaad, ik ben hier samen met Vincent. En wij gaan jullie vandaag kort meenemen in de mijnomgeving en de stappen die we hebben gemaakt daarin. Maar daarvoor zal ik eerst heel even wat vertellen over de ambities voor de Haagse dienstverlening. Als je door wil klikken naar de volgende slide. Die ambities voor de Haagse dienstverlening zijn eigenlijk in de zomer van 2020 hebben we in Den Haag een nieuwe visie op digitalisering en dienstverlening gekregen, in de raad goedgekeurd. Dat was best een lang proces. Ik weet dat een aantal van jullie ook bezig zijn met visies en die komen natuurlijk ook cyclisch terug. Ronde tafelgesprekken, best wel bezig geweest met de structuur. Uiteindelijk zijn digitalisering en dienstverlening samen in de visie gekomen. Had er ook mee te maken met het bestuurlijke draagvlak, omdat die bij de wethouder dezelfde portefeuille vielen. Dan zie je daarbovenin de dienstverleningswaarde, persoonlijk gemakkelijk en betrouwbaar. Die komen misschien ook wel bekend voor sommigen. Die zijn ook gebaseerd op de interactiestrategie van digitale overheid. Waarin eigenlijk blijkt dat mensen veel verschillende verwachtingen hebben over de snelheid. Gebaseerd op wat ze bij Coolblue of Bol.com zien. Maar dat eigenlijk die waarden van dienstverlening best wel stabiel zijn. Dan hebben we een aantal principes. Waarvan je eigenlijk, we hebben net geluisterd naar wat is omnichannel eigenlijk. Dat zie je heel erg terug in die principes. Ik zal er een paar uitpakken. Die eerste toegankelijk en als één geheel. Het gaat heel erg over die kanalen. Je wil niet dat er verschillende informatie of op andere kanalen zit. Balies, stadsdelen. Dus dat gaat heel erg over hoe je die kanalen in samenspel met elkaar werken. Die persoonlijke online omgeving gaat uit van het principe digitaal waar mogelijk. De online ervaring op de website denhaag.nl en de persoonlijke mijn omgeving, waar we zo veel meer over gaan horen. Dat zijn eigenlijk allerlei principes waarmee wij proberen om die Haagse dienstverlening ambitie vorm te geven. Als je naar de volgende slide wil gaan, dan zie je een paar voorbeelden van hoe we dat proberen te doen. Aan de linkerkant eigenlijk een aantal van die kanalen. De website, de landingspagina van denhaag.nl. Een aantal van de balies in het stadhuis, het IJspaleis, zoals het ook wordt genoemd. Onze Haagse inwoners zullen het wel herkennen. En de landingspagina van Mijn Den Haag. Maar ook aan de rechterkant een aantal van de instrumenten die we gebruiken. We hebben in Den Haag bijvoorbeeld zijn we een aantal jaar geleden gestart met de Stadskamer. Dat is een gebruikerservaringslab waarin we mensen uitnodigen om hun mening te geven, hun behoeftes aan te geven. En waarmee we bijvoorbeeld dienstverleningsonderdelen ook echt testen met de eindgebruiker. Service design is ook vast iets dat een aantal van jullie bekend voorkomt. Eigenlijk een ontwerpmethode die ook heel erg uitgaat van die gebruiker. En waarbij dingen snel getest worden, geprototypt, zoals dat heet vanuit het productdesign waar het oorspronkelijk vandaan komt. En waarmee je dan samen met je gebruiker snel kan verbeteren. En dan onderaan nog ondernemersdienstverlening, ook een belangrijk speerpunt van ons bij de gemeente Den Haag, waarin we werken aan een ondernemersportaal. Dat zijn een beetje in vogelvlucht een aantal van de kanalen en instrumenten die we gebruiken voor die omnichannel ervaring. We zijn er ook nog hard mee bezig, het is nooit af eigenlijk. Die volgende slide is eigenlijk het bruggetje naar waar we het nu vooral over gaan hebben, namelijk Mijn Den Haag. En daar gaat Vincent ons wat over vertellen aan de hand van die kernbouwstenen die jullie net al even hebben gezien. Ja, dankjewel Ilse. Vincent van Peters, project owner voor Mijn Den Haag en tegenwoordig ook voor het Common Ground platform, zoals dat dan heet. Dat wat we voortgebracht hebben met z'n allen binnen Common Ground. We zijn al een poosje bezig in dienstverleningsprogramma's, dus ik wilde eigenlijk wat ervaringen die we daarin hebben opgedaan plotten op de bouwstenen. En je ziet hier de positie van Mijn Den Haag in het geheel dan. Maar we doen uiteraard meer dan het stukje portaal wat daar dan op landt. Als je naar de volgende slide mag. Wat voor ons een belangrijk besluit was, en eigenlijk wel een mijlpaal, straks kijk ik nog even terug wat dieper het verleden in.
is dat, dat wij vanuit online op een gegeven moment ook samen met onze nieuwe enterprise architect het besluit richting de algemeen directeur in het GMT hebben gekregen om tot één contact- en zaakregistratie te komen. En dat is eigenlijk het integrale klantbeeld waar we ons op willen baseren. En dit simpele plaatje bij ons heeft ertoe geleid dat we dat alle diensten zelf hun eigen dienstspecifieke applicaties mochten hebben, maar hun informatie wel naar de centrale contact- en zakenregistratie moesten voeden. Wat je ziet binnen de gemeentelijke dienst is dat er allerlei programma's lopen en iedereen in zijn eigen leeftijd en cyclus zit van het vervangen van applicaties. En door dit besluit op deze manier aan te bieden aan het GMT en de kerndiensten, viel er heel veel weerstand weg. Omdat mensen zeggen, ja, oh, als ik gewoon wel de afhandeling van mijn proces in mijn applicatie mag blijven doen. Dat kan de centric applicatie zijn, OutSystems, Mendix of dingen die we nu in Common Ground doen. Daardoor hadden we ineens vrijheid in Den Haag om dienstspecifiek toch wat vrij te behouden. Maar nu centraal wel te bouwen aan dat integrale klantbeeld. Wat eigenlijk een hele belangrijke bouwsteen onder Omnichannel is. Als je dan door mag. We begonnen dus vanuit de mijnomgeving. Wat is dat dan? De steeds meer mensen die zijn hier ook mee bezig. We hebben dat gepositioneerd als het portaal voor burgers, inwoners. Je kan er 24/7 heen. Je logt in met DigiD en e-erkenning. Maar het huidige Mijn Den Haag, waar je nu naar kijkt, dat is gebaseerd op heel veel closed source code, heel veel maatwerk, jaren van development. En leidt dus alleen maar tot meerwaarde binnen Den Haag. En dat was wel echt iets wat we anders wilden gaan doen. Waar we ook een hoop lessen op geleerd hebben. Dit bestaat nu zo'n 7 jaar, 8 jaar, Mijn Den Haag. Heel veel developmenturen zitten daarin. Als je dan door mag. Wat je ziet op de achtergrond. En Ilse raakte net al een hoop punten hiervan. We zijn dus in 2016 begonnen met de Universiteit van Twente om onderzoek te doen in de stad. Om te kijken van, hey, wat verwachten de inwoners van Den Haag nou van ons? Wat is nou, waar moeten wij ons op richten? Dus die hebben gewoon onderzoek gedaan destijds naar gebruik van mobiele apparaten, wensen en eisen ten aanzien van de gemeente. En daar is een programma voor opgetuigd. Dat was destijds nog heel erg een programma van dienst. Even een stekker erin, wel handig. Van de dienst publiekzaken. Dus het eerste was echt, Mijn Den Haag was daar onderdeel van. Dashboards dienstverlening, meten is weten. Maar ook dat stadskameronderzoek, dat was echt wel een DPZ-feestje nog. En wat je nu zag met die visie die net ook voorbij kwam bij Ilse, dat was echt veel meer een gemeentebrede visie. Waarin we voortborduurden op het programma wat in 2016 gestart was. Maar nu ineens voor alle programma's, over alle diensten heen, zeiden van ja, wij verbinden onze doelstellingen aan die centrale visie. En dat maakt ineens dat wij als afdeling online van DPZ, Dienst Publiekszaken, veel beter en nauwer samenwerken met SZW, met OCW, met de ruimtelijke diensten. En iedereen veel meer die klant centraal stelde. Dus door zo'n goedgekeurde visie bij de raad, zie je ineens dat alle programma's, want je moet altijd verklaren hè, in het opschrijven van je PIT, wat is de verantwoording van jouw programma? Ja, en iedereen zegt de visie digitalisering en dienstverlening. En omdat die goedgekeurd was door de politiek, hebben we eigenlijk ineens een gemeenschappelijk uitgangspunt. Dus die visie was wel echt heel belangrijk voor ons, omdat we dan zeggen, ja, we gaan denken vanuit de klant. Nou, dat doen we sowieso al vanuit online. En we richten ons op dat integrale klantbeeld. En dat was dat extra besluit van net. Je mag de afhandeling in je eigen centric enzovoort systeem doen. Maar we gaan wel centraal data vastleggen over klanten. Dat betekent niet dat we het nu af hebben. Maar het betekent wel dat we er allemaal naartoe aan het bouwen zijn. Dus dat was twee cruciale milestones waren die visie en dat besluit voor dat integrale centrale klantbeeld. Als je dan door kan. Dat zette namelijk voor ons de weg open om van een oude situatie weg te komen waarin wij hele lange trajecten deden. De omgevingsvergunning ontsluiten, daar waren we hartstikke trots op. Maar het heeft 2 jaar geduurd om een centric applicatie in Mijn Den Haag te ontsluiten. Omdat we daar heel veel lessen hebben geleerd. Dat om een proces naar online te trekken wat in een oude applicatie zit, ja, dan moet je hem eigenlijk helemaal ombouwen. En op het moment dat je met nieuwe applicaties start, dan doe je bij het ontwerp, hou je er direct rekening mee dat je proces eigenlijk begint bij de aanvraag van de klant en eindigt bij de archivering.
En bij de applicaties die we hadden, daar zat dat gewoon niet in. En waar we vroeger inzetten op maatwerk, zetten we nu veel meer in op modulair en configureerbaar. Dat betekent, ik kan het aan en uitzetten, ik heb geen developer of leverancier nodig, maar het is veel makkelijker aanpasbaar door lichttechnische mensen, zoals functioneel beheerders. En we zetten alleen nog maar in op standaarden. Dus we gaan niet meer de maatwerkkoppelingen doen. We hebben zelfs koppelingen draaien in het huidige Mijn Den Haag die rechtstreeks op databases gekoppeld zijn. Als iets een doodzonde is in de IT, dan is dat het wel. En doordat er nu zaakgericht werken API's zijn en binnen Common Ground via VNG-realisatie die basis van dat databeeld er was, kunnen wij dus ineens op moderne technieken zitten. En wat we daar eigenlijk als datalaag nu hebben opgezet, of overgenomen uit Common Ground moet ik zeggen, zijn alle aanvragen, maar ook de overige informatie bij je aanvraag, de producten die daaruit volgen, maar ook je afspraken. En wat we daar nog mee aan het bouwen zijn, is ook een stukje klantinteractie. En dat betekent zoveel als, ik kan als ambtenaar een berichtje tikken in mijn applicatie. Dat wordt dan naar een centrale bron gepusht. En dat zie ik dan weer terug in mijn portaal. Dat betekent dat ik een soort van slow chat heb via de mijnomgeving, rechtstreeks met de behandelend ambtenaar. Dus niet, ik moet bellen, ik moet naar de balie om te achterhalen of mijn vraag kwijt te kunnen. Maar ik kan gewoon om 2 uur 's nachts via mijn mobieltje even naar mijn zaak navigeren en daar zetten, joh, ik wacht nou al 3 weken, wanneer krijg je nou eens die vergunning? En je drukt op enter en de volgende ochtend komt ambtenaar Henk weer op zijn plek en die ziet daar een notificatie in het systeem die zegt, oh sorry, 2 weken, hij ligt nog daar en daar te toetsen, komt er echt aan. En zo zie je dat je de hele telefonie over kan slaan op die manier. Maar met name die datalaag is daarin belangrijk, als hij door mag. Wat hebben we geleerd? Het is dus echt een lang proces. En mensen binnen de gemeente die waren heel erg gewend dat wat zij deden in hun applicatie, dat was ook van hun. Er ging pas communicatie naar buiten als we een brief printen en stempelden. Soms ging het zelfs naar de printstraat. Ik heb geen idee. Er gebeurden allemaal dingen die vertraagden en veilig voelden voor mensen. En wat we nu bouwen is, ik druk op volgende stap in mijn proces. En alles wat ik tot dan toe heb gedaan is meteen transparant beschikbaar in het portaal. Ja, dat is wel echt, als je met afdelingen aan de slag gaat, een enorme omslag die teams moeten maken. Omdat ze zeggen, ja, maar wacht eens even. Als ik nu naar de volgende stap ga, dan leest de burger gewoon mee. En dat is wel echt, als je het hebt over cultuur. Dat was wel iets waar wij bij meerdere projecten tegen aangelopen zijn. Dat is wel echt het probleem. Net als dat dus de oude processen, die zijn gewoon niet ontworpen om met online te communiceren. Dus met de eindgebruiker. Het is wel zo dat je een hoop lessen ook echt pas leert als je ze doet. Dus het is ook een kwestie van beginnen. Er zijn wat shortcuts. En middels het delen van deze ervaringen heb je zeker een voorsprong. Maar uiteindelijk heb je binnen je eigen organisatie pas echt een leercurve als je er ook gewoon in duikt. En je merkt nu ook dat steeds meer mensen dat portal steeds breder gaan inzetten. Dus dat is voor ons ook wel een ontwikkeling geweest, waar wij vroeger gewoon een beetje dode data presenteerden. Mijn zaak staat op ontvangen, in behandeling en uitbehandeld. We merken eigenlijk dat Mijn Den Haag pas echt begon te leven toen we daar klanteninteractie in brachten. En we hebben tegenwoordig zo'n 30.000, 40.000 unieke bezoekers per maand. En die komen terug omdat je al je parkeerzaken kunt beheren, bijvoorbeeld in Mijn Den Haag. Dus je kan daar je vergunning beëindigen, tegoeden bijkopen voor je bezoekers. Je kan rekeningnummers wijzigen. Als je auto even bij de garage staat of je hebt een nieuwe auto gekocht, dan kun je in Mijn Den Haag je kentekens wijzigen. Ja, dat zijn handelingen die mensen echt nodig hebben. Dus dat maakt ook, omdat het daar een persoonlijk dashboard is met jouw vergunningen op jouw auto's, kentekens enzovoort, dat je dus veel meer terugkeer in het verkeer hebt. En je ziet met elk onderwerp wat je toevoegt aan zo'n mijnomgeving, wat dan dus je communiceert met de data en met de ambtenaar, ja, dat daar eigenlijk pas de meerwaarde ontstaat voor mensen om terug te keren en zo'n mijnomgeving te gebruiken. Als we dan naar de datalaag gaan, de volgende slide, dan zag je dus met name waar we nu veel tijd aan besteden, omdat we dat heel pijnlijk geleerd hebben, privacy by design en security by design en ook de wetgeving die op ons afkomen.
We zijn nu actief bezig ook met de G4 Haarlem, Tilburg, Groningen en Dimpact om in het huidige openzaak deze wetgeving ook uit te denken en te gaan implementeren. Die gaan we dan ook aanbieden aan de VNG. Want je moet je voorstellen dat je zometeen binnenkomt met een e-erkenning of een DigiD met een bepaald beveiligingsniveau. Dus niveau 2, ik mag gewoon lekker met mijn gebruikersnaam wachtwoord naar binnen, maar niveau 3, ik moet een tweede factor hebben. Dus de DigiD-app gebruiken of een sms-verificatie waar een code op binnenkomt. Dus iets wat ik ook heb, iets wat ik weet en iets wat ik heb, twee factor. Maar dat betekent dat wij bij het aanmaken van de zaak, dat niveau dus moeten vastleggen in de datalaag. Want als jij de volgende keer via het portaal binnenkomt, dan geven we jou alleen maar de zaken terug die matchen met jouw beveiligingsniveau. Dus kom jij binnen met niveau 2, dan mogen wij niet jouw zaken van niveau 3 teruggeven. Nou, dat is een bijna ondoenlijke implementatie op oude systemen. Vandaar dat wij ons volledig richten op de huidige nieuwe Common Ground implementaties. Want als we het in die standaard hebben ingebed, ja, dan hebben we het eigenlijk al gebouwd voor alle andere gemeenten die dan ook open zaak gaan gebruiken. Dit is een wetgeving die moet ergens, althans de datum nu is volgend jaar zomer. Ja, dat ga je nooit ingebouwd krijgen in je oude legacy systemen. Dat is echt verschrikkelijk moeilijk. Dus we zijn eigenlijk bezig om een complete greenfield implementatie neer te zetten waar dit allemaal in zit. Zodat je een datalaag hebt die voorbereid is op toekomstige wetgeving. En dat is ook iets wat Ilse bij ons in kaart brengt en de gevolgen daarvan waar we onze programma's dan weer op afstemmen. Als ik naar de volgende mag. Wat zijn we nu dus aan het doen? We zijn dus met een nieuwe mijnomgeving bezig. Je ziet daar ook de backlog van de leverancier waarmee we dat doen. Vroeger bouwden wij alles in eigen beheer. Waren wij Den Haag, we bouwden Mijn Den Haag voor Den Haag en vooral voor niemand anders. En wat je nou ziet is omdat we dus op Common Ground inzetten, is dat we zeggen, ja, we hebben nu standaarden, daar hebben andere gemeentes voor gezorgd. Dat stelt ons ineens als online team in staat om een stukje aan de omnichannel strategie toe te voegen en een stukje integratie te verzorgen, waarmee je een portaal hebt die je kan aanpassen naar je eigen huisstijl, maar die ook vooral praat met de standaarden die je straks ook allemaal in je eigen gemeente hebben. Dus je hebt een ander apparaat dat we implementeren, is de applicatie waar de call agents in kunnen werken of de ambtenaren, waarmee je ook dezelfde data en hetzelfde beeld kan oproepen als call agent of als ambtenaar, als wat de inwoner of de ondernemer in de mijnomgeving ziet. En zo werken we dan ook toe naar dat integrale klantbeeld, wat je vanuit verschillende rollen en autorisaties kan en mag oproepen. Ben jij niet geautoriseerd, past het niet in je rol, ja, dan mag je die data ook niet zien. Dus een call agent krijgt bijvoorbeeld wel te zien dat je een zaak hebt, maar niet de inhoud van de zaak. Nou, dat zijn dingen die we nu aan het uitdenken zijn en willen gaan toevoegen aan alles wat we eigenlijk nu al binnen Common Ground bouwen. Dus op het moment dat je aansluit binnen Common Ground, dan zijn dit van die generieke bouwstenen die je eigenlijk krijgt, waardoor je weer op andere bouwstenen zou kunnen richten van de omnichannel. Wij zitten dit nu dus met een verzameling van gemeenten te doen. We zijn inderdaad helemaal de nieuwe architectuur ernaast aan het zetten. Waarbij we, wat je nu ziet, is dat steeds meer programma's uit andere diensten zeggen, oh, vertel mij dan eens hoe ik mijn data moet communiceren naar dat nieuwe Common Ground platform, zodat ik mijn zaken en producten ook getoond kan krijgen in de nieuwe mijnomgeving. Dus het is ook een samenspel, omdat we die visie hadden, omdat we dat besluit hadden van het GMT, van gij zult één centraal klant- en zaakregistratie optuigen, zie je ineens dat alle programma's, omgevingswet, vernieuwing van dienstverlening, werk en inkomen, dat is het complete sociale domein zo'n beetje bij ons, maar ook financiële hulpverlening, erfpacht zelfs bij ons, die zeggen gewoon, oh, vertel me eens even hoe die API's werken en hoe ik die data daar kan afleveren. Want dan staan mijn producten ook gewoon keurig netjes in de mijnomgeving. Dat moeten we nog beter documenteren, hoe je dat kan doen. Dus wij zijn nu volle bak dit aan het bouwen. Het is helemaal gebaseerd op de vijflaagse architectuur en op moderne interface technieken. Daar zie je RSJ's en dat soort dingen. En waar we onze online dienstverlening mee bouwen, we zijn al een tijdje bezig, ook met een eerdere subsidie vanuit Binnenlandse Zaken, om het NLDS te voeden. Dat is het Nederlandse Design System, waar wij nu actief samenwerken met Utrecht inmiddels. Haarlem is ook aan het instappen. En Logius die is nu ook aan het meebouwen. Dus er komen steeds meer componenten beschikbaar die je kan vormgeven. Dat is wat je rechtsboven ziet. Daar kan je je eigen logo's, kleuren, lettertypes, dat soort dingen in zetten. Maar het portaal wat je rechtsonder zet, dat kan je
relatief eenvoudig door een marktpartijen die hier bedreven in zijn om laten zetten naar je eigen huisstijl. Dus dat portaal wat daar rechtsonder staat, dat is onderdeel van de architectuur die je een beetje in het midden ziet, al die blokjes, componenten. Maar zometeen heb je dus iets wat je aan kan laten zetten door Common Ground leveranciers. En dan ook de vormgeving van je eigen gemeente daarop kan laten toepassen. Dus dit is waar wij nu... De verhouding van mijn Den Haag tot mijn overheid is... We zijn in contact met Logius en BZK. Want in de toekomst zou dat best in elkaar over kunnen gaan. Maar wat je nou ziet is dat de roadmap van Logius dusdanig vol is met andere prioriteiten. Dat het voor nu de beste strategie is om naast elkaar door te bouwen. Omdat wij zoveel klantinteractie moeten realiseren als gemeente. Dat gaat nooit passen in mijn overheid, in de capaciteit daar. We hebben wel gesprekken lopen om die twee in elkaar op te laten gaan. Dus wat wij bouwen, dat zou over 5 of 10 jaar zomaar op kunnen gaan in mijn overheid. Is nu nog koffiedik kijken. En wat is dan het... Ja? Het platform bestaat dus grofweg uit een generieke zaakafhandelcomponent. Daar zou je dus ook andere systemen voor in kunnen zetten. Hè? Zoals wij doen voor werk bijvoorbeeld. En voor erfpacht. Daar gebruiken we niet Valtimo met daaronder Camunda. Maar hebben we vanuit Process 5 of Lost Lemon een applicatie. Maar die wel praat met diezelfde standaarden. Nou, we hebben daar dus Mijn Den Haag op. Met ook formulierfunctionaliteit. En dat praat dan met die datalaag. Dat is dat integrale klantbeeld. Ik log daarin als inwoner, ondernemer, co-agent of ambtenaar. En ik krijg de data terug die ik mag zien. En zo heeft iedereen dezelfde data op elk moment. Maar je ziet dat je eigenlijk vanuit dus, het apparaat waar de ambtenaar in werkt, dat is de bovenste. Dan schrijf ik via het gemodelleerde proces, het plaatje eronder en de decision tables daaronder, schrijf ik weg wat ik wil. Ik wil iets vragen, lever je kentekenbewijs aan, het besluit is gereed voor u. En de inwoner die krijgt notificaties op zijn telefoon in de mijnomgeving van hey, bedankt voor uw parkeervergunning aanvraag. Kunt u nog even uw kentekenbewijs uploaden zodat we uw aanvraag in behandeling kunnen nemen? Nou, je kan desnoods een foto maken met je telefoon. In je aanvraag het kentekenbewijs uploaden. En de behandelend ambtenaar kan de volgende ochtend weer verder met de aanvraag. En zo zie je eigenlijk dat we dus, vandaar wat ik net zei, we ontwerpen het proces van aanvraag tot en met archivering. Wat we ook rekening mee houden is dat we een techniek neerzetten waar je dus later, als we naar de volgende slide gaan, ook kan doorgroeien naar meer kanalen. Dus we richten ons nu heel erg nog op de website. Dat is de mijn website en de aanvraagformulieren. Dat is de, ja, mijn muis is uiteraard niet te zien hè, nu. Dus je komt eigenlijk binnen via de mijn website. De data die daaruit volgt, die dondert naar beneden in het integrale klantbeeld. Dat is door de call agents in GZAC Valtimo te raadplegen. En als er dan iemand belt met de vraag, dan kunnen zij via datzelfde apparaat de terugbelnotities de gemeente inzetten. En als het om een melding gaat in de openbare ruimte, dan kunnen ze dat in signalen doen. En in Den Haag heet het dan CEDA. Dat is een open source applicatie van Amsterdam. En als je dan een doorkijk maakt naar Omnichannel, dan wil je eigenlijk ook dat een telefoontje datzelfde integrale klantbeeld voedt. Als er dan een chat of een mail binnenkomt, dat die datzelfde integrale klantbeeld voedt. Als er een social media bericht is, bij ons is dat Gusto, dat ook dat apparaat een contactmoment aanmaakt en bij voorkeur nog even koppelt aan een zaak of een product. Maar dat alle contactmomenten, die vallen allemaal in dat integrale klantbeeld daaronder. En dat zijn allemaal die gestandardiseerde API's. Dus als ik als call agent iemand aan de lijn heb, dan weet ik zijn telefoonnummer. Via het telefoonnummer kan ik al zijn data ophalen met een tussenstapje naar het BZN. En zo kan ik als call agent het totaalbeeld doen. En dit is waar wij ons in Den Haag op richten. En waarom richten wij ons hierop? Omdat we ook, de Moor kent wel een retour, maar dat zit binnen CEDA. Dat is daar kan je verder doorvragen op het moment dat je bij Amsterdam ook signalen afneemt. Almere en Den Bosch die draaien daarom mee en misschien al meer gemeentes inmiddels. Dat weten ze daar beter. Maar als je eentje door kan. Wat wel interessant is om te zien, is wat wij neerzetten. Dat is op vele manieren zijn dat ook andere projecten die in het land lopen waar je dus versterking hebt. Er zijn dus grote...
ecosystemen die ontstaan op de verschillende onderdelen. Die GESAC Valtimo draait in Amsterdam, draait in Rotterdam, draait in Utrecht. In Leeuwarden willen ze ermee aan de slag. In Groningen hebben ze een pilot gedaan. Dus dat is een apparaat waar we steeds meer domeinen erin toevoegen. Utrecht doet werk, wij doen inkomensschuldhulpverlening. Amsterdam doet erfpacht en de geluidssanering, dat is van DSO Wonen. Dus je ziet dat er steeds meer gemeentelijke domeinen gemodelleerd worden in zo'n GESAC. Dat is open source. We kunnen die procesmodellen overnemen van elkaar. Nou, CEDA is al een succesvolle community eigenlijk. Wat wij in GESAC zetten, dat is voor call agents. Er is bij Dimpact een project dat KIS heet, die daarop door gaat borduren. De mijnomgeving, de architectuur die wij neerzetten, daar gaan ze vanuit Dimpact ook met IVR Sociaal op doorbouwen. Maar die gaan zich dan richten op het zoeken en vinden en de website. En de handoff die we hebben afgesproken om dit platform uit te bouwen, is dat zij bouwen tot aan de aanvraagbutton. En de aanvraagbutton, daar nemen we het weer over met open formulieren. Dat doen we dan met 13 gemeenten. Dat praat weer met het integrale klantbeeld. Dat kunnen we weer terugroepen naar de mijnomgeving en aanbieden aan de call agent en ambtenaren. Ja, en dan heb je eigenlijk nog GEM die ook in dat oriënteerfase daarvoor kan acteren. En ID contact, wat bij als je binnenkomt via telefonie weer een belangrijke rol speelt. En zo zie je dat al die projecten die zojuist genoemd werden ook al in de inleiding bij de vorige sprekers, dat leidt tot een platform. En de doelstelling is niet dat van alles maar één oplossing is. Want er mogen zeker meerdere componenten zijn. Dus die GESAC Valtimo, dat is niet de enige oplossing om het integrale klantbeeld op te roepen en de zaken te behandelen. Daar komt ook een alternatief voor. Maar waar we op uit zijn is dat je de een voor de ander kan uitwisselen. Zodat we kunnen kiezen als gemeente, ja maar ik geloof in die. Of ik wil me bij deze community aansluiten. Als de verbindingen tussen al deze componenten gestandardiseerd zijn. Ja, dan is dit eigenlijk een soort van app store op je telefoon, waarbij je zegt, ja, vandaag wil ik de NRC-krant lezen en morgen wil ik Telegraaf. En dan gooi je de ander weg en dan zet je de nieuwe component erin. Dat is erg versimpeld gezegd, maar dat is wel de gedachte erachter, zeg maar. Zodat je dat omnichannel modulair opbouwt en dus een component kunt toevoegen. En zo zie je ook GEM en ID-contact en IVR Sociaal, de Dimpact-ontwikkelingen. Dit is dus inderdaad een omnichannel enterprise architectuur, waarop componenten steeds een beetje verder die landkaart inkleuren eigenlijk die we nodig hebben. Nou, als je nog eentje verder gaat, dan is dit eigenlijk de implementatie zoals we dit nu aan het doen zijn. Dat zijn eigenlijk dit is onze projectplaat. En dan zie je dat we, dit is niet voor jullie per se om te snappen, maar dit is voor ons het overzicht om te kijken welke zaken wij nu allemaal op Haven compliant infrastructuur werkend hebben. Dat is dan die Common Ground standaard. En wij hebben al deze componenten aan elkaar geknoopt. Dat zijn dus alle API's van Mike Media. OpenZaar, klantcontacten, besluiten, PDC. Dat praat allemaal met open formulieren. Dat praat met de mijnomgeving. En dat praat met een klein deel van de GESAC inmiddels. En we hebben vanochtend zojuist ook het inloggen met e-herkenning en DigiD werkend. Dus je hebt hier eigenlijk een common ground platform, waar allemaal uitwisselbare componenten zijn. Want heb jij niet GESAC, maar heb jij een ATOS applicatie, ja, dan verwissel je die gewoon. Maar de standaarden die zijn hetzelfde. Dus dit is best een uitgebreide implementatie die we doen, om zorg te dragen dat wij straks de chatbot of de social media ook in dit landschap kunnen laten landen. Dus hoe je ook je contact zoekt met de gemeente Den Haag. Het landt hier onderin allemaal in de datalaag. En we zijn in staat om dat op te roepen voor de klanten in de mijnomgeving. En we zijn in staat om dat op te roepen met een generieke zaakafhandelcomponent voor ambtenaren. En zo kunnen wij eigenlijk klantinteractie maximaal ondersteunen. En gaan wij in een later stadium andere kanalen ook aansluiten op dat integrale klantbeeld. En daar is de implementatie wel allemaal op voorbereid. Dus en wat ons dus heel erg geholpen heeft, zijn die strategische beslissingen. De visie, het GMT-besluit, er dient een centrale zaak- en contactregistratie te komen. De vele, vele malen dat we ons hoofd gestoten hebben en elke keer toch weer in de valkuil getrapt zijn om maatwerk te bouwen. Om onze oren te laten hangen naar leveranciers die zeggen, nee, mijn applicatie is afgesloten, mijn datamodel is mijn geheim.
ja, trap daar niet in. Zet echt in op de standaarden, want daarmee gooien we het open en kunnen we naar deze wereld toe bewegen. En het heeft ons vele miljoenen gekost om deze lessen te leren. En met hele ongelukkige medewerkers tot gevolg die zeggen, waarom moet ik nou weer een project doen met die applicatie? Het gaat niet snel, test is altijd gedoe. Er zijn altijd nog fouten zodra we het naar productie zetten, omdat die omgevingen niet op elkaar lijken. Dus we hebben heel bewust gekozen voor een greenfield implementatie. Ik weet niet of dat een bekende term is, maar zet het schoon en nieuw neer. En laat het oude even voor wat het is. Dus dit is onze mooie nieuwe schone implementatie met alle common account componenten. En we gaan later de oude systemen afdwingen. Als jij ook met de mijnomgeving naar de klanten toe wil praten, dan zijn dit de toegangswegen. En als je die gebruikt, dan mag je deelnemen. Dus dat is daar zetten we ons heel strikt in. En de vraag is even of die stoere praat overeind blijft. Want dat is natuurlijk weer, dan kom je weer in de modder van het dagelijks leven, zeg maar. Mooi verhaal, Vincent. En qua informatiedichtheid komen we niks tekort, merk ik. Ook gezien de slides die je hebt gepresenteerd. Fijn dat we die na de hand nog eventjes in detail kunnen bekijken. Ik ga proberen de vragen ook eventjes met jullie te delen. Het verhaal begon natuurlijk vanuit Ilse met zo'n visie waarin dus dienstverlening en digitalisering in één hand, in één document tot een visie hebben geleid. Ik denk dat dat al een redelijk wauw momentje is. Dat je denkt, oké, dat kan dus ook in één hand in plaats van twee diensten die daar allebei hun eigen verhaal over gaan schrijven. Het leentje buurspelen bij de landelijke interactiestrategie van digitale overheid is natuurlijk ook een mooie tip voor mensen die zeggen, ja, wij hebben daar nu een stap in te zetten. Kijk dus ook vooral naar dat soort referenties. En wat je dan eigenlijk ook aangeeft, is dat je zegt van ja, die strijd tussen wat je generiek doet of wat je specifiek doet. Nou ja, als je het generiek doet, kun je veel sterker dat klantperspectief centraal stellen. En specifiek dan laat je de domeinen, geef je iets meer macht. Er kwam ook een vraag op eigenlijk over van Margaret. Van, is het sociaal domein ook gekoppeld? Want je hebt het over de parkeren kant, de fysieke hoek. Maar zit sociaal domein ook al in jullie mijnomgeving, Vincent? Nog niet, maar dat is voor de nieuwe mijnomgeving onze grootste, sterkste partner. Die hebben volledig ingezet hierop. Dus wij gaan als Den Haag, zij zijn onze grootste sponsor op dit moment, waar wij vroeger bijna vijanden waren, eerlijk gezegd. Gaan wij nu dus het inkomensdomein doen. Voor werk hebben we dus loslemmen, maar dat was een timings issue. Want dat moest sneller af en wij waren nog niet zo ver met dit traject. En we gaan dus financiële hulpverlening doen. En in Utrecht gaan ze het werkdomein doen. Dus als je dit Common Ground platform neerzet en je neemt het werkdomein van Utrecht en inkomen en financiële hulpverlening van ons, dan heb je bijna je hele sociale domein of een groot deel van je sociale domein ergens in de loop van 2022 al beschikbaar hierin. Kijk eens, goede tip. Nou, dankjewel. Wat me ook opviel in het verhaal, je geeft eigenlijk aan van we komen uit een situatie waarin we echt met closed source dingen deden, te vaak zijn geswicht voor maatwerk. Hè? Dus dure oplossingen die ook, nou, ik geloof 7-8 jaar het over hebben gekost om te maken. Vertrekpunt ook om dat onderzoek onder meer uit die stadskamers te benutten om echt gemeentebreed na te denken hoe gaan we dat klantbeeld voeden. Was ook eigenlijk een vraag over van Erika. Die zei, hoe monitoren jullie dan de terugkoppeling naar inwoners? Want je hebt het over notificatieservice. Maar monitor je ook of er feitelijk terugkoppeling plaatsvindt vanuit de mijnomgeving? Ja, wat we standaard doen, ook al in de huidige mijnomgeving, is dat wij een KTO, klanttevredenheidspanel, hebben draaien. Dus geef uw mening. Daar kunnen ze ook fouten melden. Dus op alle pagina's van Mijn Den Haag staat gewoon standaard een KTO aan. Waar mensen hun tevredenheid achter kunnen laten. En we hebben ook Piwik Pro dan in ons geval, een data-analyse tool die bijhoudt hoe de bewegingen binnen Mijn Den Haag zijn. Dus we hebben dan op die manier en tevredenheid en daadwerkelijk bezoek en errors wat we kunnen meten in dit soort online omgevingen. Oké, en wordt dat dan ook benut zeg maar om dan degene die niet hebben gereageerd, de collega's in een bepaald domein, aan te spreken? Komt er dan ook regie vanuit bijvoorbeeld een KCC hierop? Ja, dat is nog iets waar we, dat is de permanente verbetercyclus, een project. En dat is wel echt in opstart nog. Dus daar hebben we wel over nagedacht, maar dat hebben we nog niet in place. Dus dat is werk aan de winkel voor ons nog. Oké. Want je had het verderop in je verhaal ook over het feit dat je het koppelen van die bestaande applicaties zo lang duurt. Hè? Soms wel 2 jaar voordat je dat hebt. Dat je eigenlijk liever zaken dus modulair doet en configureerbaar maakt, standaarden hanteert. Waarbij ik het ook wel fijn vond dat je zei van ja, en door het te doen leren we het eigenlijk. Dus niet heel veel tijd besteden
aan alles van tevoren opschrijven, maar het gewoon gaan doen en erachter komen wat wel en niet werkt. De vraag van Ivo onder meer was ook van ja, hoe ga je er dan mee om dat je soms oud naast nieuw laat bestaan? Hè? Ga je dan niet op twee plaatsen dingen vastleggen en hoe voorkom je dat? Had je daar nog een antwoord op? Ja, dat is eigenlijk dat is een meerjarenplan. Want je hebt niet zomaar de oude wereld vervangen. Dus een applicatie leeft 3 tot 5 jaar in je gemeente. En wat wij gaan doen is dat we de ingang van de nieuwe wereld eerst aanzetten en daar alleen de zaken tonen die op die nieuwe standaard zitten. En dat we dus met de aangesloten systemen daarnaast een transitie ingaan om ze ook naar de nieuwe standaard te krijgen. Ja, dat is wel vandaar dat die grote projecten die ik net noemde, de omgevingswet, binnen het OCW hebben we een heel groot programma zitten met een nieuwe applicatie. Daar richten wij ons actief op om te zeggen, hey, wij gaan deze standaard neerzetten. Kunnen jullie in jullie roadmap een werkpakket opnemen om aan te sluiten op deze nieuwe standaard, waardoor dat niet allemaal bij ons ligt, maar dat een OCW en een SZW en parkeren en omgevingswet allemaal ook die standaard aangedragen krijgen van hey, dit is hoe de nieuwe wereld gaat praten. En zo hebben we Erfpacht ook inderdaad op bezoek gehad, die zeiden van wij gaan zorgen dat we gaan aansluiten. Oké. Dus dat is mooi, dat betekent dat je niet achter de feiten aanloopt, maar eigenlijk meer de lijnen uitzet en de koers mede bepaalt. Ook over de aantallen, hè, hoorde ik je zeggen, we hebben ongeveer 30.000 tot 40.000 unieke bezoekers per maand. Betekent ook dat die slow chat functie die jullie hebben, leidt ook tot minder telefonie. Ik weet dat een van de eerdere webinars over Omnichannel, was dat ook een belangrijke opmerking, bijvoorbeeld van Kees Klink van PostNL. Die zei van Omnichannel, natuurlijk heb je het ambitieverhaal, het doelstellingsverhaal, maar het is uiteindelijk ook gewoon keihard KPI's en de business case. Je krijgt minder klantcontact als je het slimmer doet. En dat levert gewoon geld op. Of dat bespaart jouw kosten. Dus ook voor de mensen die nog moeten starten met dit traject, is dat natuurlijk ook een argumentatielijn, waarvan ik ook weet dat ze in Tilburg onder meer daarmee bezig zijn. Dus degene die zo meteen wellicht nog richting Jesse's een sessie gaan, kunnen daar nog vragen over stellen. Ik zit even te kijken naar andere vragen die we hebben gehad. Je had het onder meer over het feit dat van Zakia over de productdienststatus. Wat een structureel onderdeel is van onze implementatie binnen het platform, is dat het proces is leidend in de afhandeling en wij zetten bepaalde mijlpunten in een proces. Die markeren wij als is nuttig om te communiceren met de klant. En dat laten wij wegschrijven naar het integrale klantbeeld. En als daar een nieuwe status gezet wordt, dan ontvangt de klant een notificatie. Dus zo heb je eigenlijk over je aanvragen of je producten heen, heb je informeringsmomenten van hey, uw productaanvraag of uw dienstaanvraag heeft een nieuwe stap bereikt. En zo zie je eigenlijk dat informeren van de klant, uw vraag is een stapje verder of afgerond, dat we daar dus ook een invulling aan geven op deze manier. Oké. Ik zie nog meer vragen die we misschien kunnen beantwoorden, want we zijn een beetje door de tijd. Ik zie wel dat Frits heeft een aantal vragen gesteld, onder meer hoe lang het duurt voordat de grootste klantprocessen zijn aangehaakt in Den Haag. Kun je daar eigenlijk voor de vuist weg iets over zeggen? Hoe lang duurt dat? Ik denk dat wij, zeg maar echt grote domeinen, dat wij trajecten van 3 tot 9 maanden ingaan. Dus een parkeren verwacht ik wel 6 tot 9 maanden. Inkomen ook zoiets. Een klachtenproces, dat zal in 2, 3 maanden moeten kunnen. Vandaar dat het zo mooi is dat we eenzelfde platform hebben. Want dat is nog best wel een behoorlijke doorlooptijd. Maar omdat we dat kunnen verdelen over gemeentes, gaat het veel sneller. Oké. Nog een vraag van Yvonne. Hoe ga je nou om met vragen van inwoners die er niet uitkomen? Die hebben een digitale formulier, wat ze niet kunnen uploaden. Wie gaat die vragen beantwoorden? Wie doet die helpdeskfunctie op de mijnomgeving? In principe gaan alle berichten initieel naar het KCC als het een hulpvraag, een contactvraag is. En die routeren hem door naar de senior als ze er niet uitkomen. We zijn toevallig net het terugbelnotitieproces aan het doen. Maar dat kan ook een webformulier zijn. En die zet het dan door naar de juiste back-office om af te handelen. Indien het een webformulier is, dus het webformulierenteam. Ja, duidelijk. Mochten er nog andere vragen zijn, dan kunnen we je altijd in de chat nog bereiken, Vincent. Ik hoop dat ik niet mensen nu enorm teleurstel dat ik niet alles heb kunnen meepakken. Misschien wel aardig, hè, wat je ook aangaf, om dat even ter afronding te zeggen. Jullie werken met dat G-zak Valtiman. En daarmee zijn allerlei gemeenten binnen een open source omgeving dingen aan het toevoegen. Hier zie je dus ook de kracht van het samen organiseren. Eigenlijk als we onze resources bundelen, dan krijg je in volle breedte een heleboel oplossingen. En maak je ook sneller meer meters, zonder dat je elke keer zelf als gemeente het leergeld moet betalen. Dus ik vind dat een hele mooie ontwikkeling om toch even te benoemen. Waarbij die Common Ground Community even haar meerwaarde laat zien op dit moment. We moeten, gezien de tijd,
richting afronding. Dus heel veel dank aan Ilse en aan Vincent voor dit goede verhaal over de aanpak van Mijn Den Haag. Dank jullie wel. Er zijn ook veel positieve reacties al in de chat voorbij komen. We gaan nu zo even pauzeren. Maar voordat het zover is, wil ik jullie eventjes vertellen wat jullie mogen verwachten na de pauze. Want hier staat het even cryptisch. Waar kun je zometeen heen? Je kan zometeen in de chat gaan kiezen voor een van de 4 linkjes voor 4 sessies. En ze staan hier kort genoemd. Ik ga ze toch even met je delen. Dan kun je daar zometeen tijdens het koffiezetten vast over nadenken waar je eigenlijk heen wil. De eerste sessie, die is van de gemeente Amsterdam. Daar kun je luisteren naar Martijn Smit. Hij is Customer and User Experience Lead. En zijn verhaal gaat over de vraag, hoe past de gemeente Amsterdam nou die bouwstenen, die Pieter straks, Willem straks liet zien, over kanaalinzet, kanaalsturing, kanaalinrichting en ook die datagestuurde interactie. Hoe pas je dat nou toe en hoe kan je die verbinden met de onderwerpen op het gebied van online interactie met Amsterdammers? Dus daar zo een verhaal over die kanalenkant. Het tweede verhaal, dat gaat over de dienstverleningsdoelen vertalen naar de KPI's. Dat is een verhaal van Hester van der Schaaf, zij is programmamanager dienstverlening. En Christel Kerkhoff, zij is adviseur dienstverlening, beide bij de gemeente Os, als ik het goed zeg, ja. En zij gaan het eigenlijk hebben over de vraag, hoe zorg je ervoor dat je met al die data die je beschikbaar hebt, de juiste data kan gebruiken om te sturen op de kwaliteit van dienstverlening. Dus we gaan stilstaan in deze presentatie bij KPI's en de rol van KPI's ten aanzien van de totale dienstverlening. Heb je daar interesse in? Ga je naar die sessie. De derde sessie waar je naartoe zou kunnen is van de gemeente Tilburg, van Jesse Leemput. Hij is adviseur dienstverlening. En in Tilburg zijn ze er al enige tijd van overtuigd dat een omni-channel aanpak noodzakelijk is om echt klantgerichte dienstverlening te kunnen aanbieden. Ze zetten daarin op een organisatiebreed CRM, een Customer Relationship Management Systeem. Nou, dat zijn vette woorden op zo'n dag als deze. En ze investeren in standaardisatie van het klantcontact. Ja, hoe doe je dat nou? En wat gebruik je daarbij? Nou, ze kijken bijvoorbeeld ook naar die virtuele assistent Gem. En andere aspecten uit de VNG-bouwstenen om toe te passen binnen hun aanpak. Dus daar kun je voor terecht bij Jesse in de derde sessie. De vierde sessie is van Mark Dillerop. Mark Dillerop is formule manager digitale dienstverlening bij het UWV. En daar hebben ze gezegd, omnichannel is voor ons echt een manier van kijken, denken en organiseren. Dus hoe kijk je nou naar het totaal aantal klantcontacten? Hoe sluit je aan het behoeften van het kanaalgedrag? En hoe organiseer je jezelf daarop? Meer de organisatievraagstukken in het verhaal van Mark. Dus waar ik jullie nu met 5 minuten koffietijd op pad stuur is, neem even de tijd voor dat kopje koffie en denk na in welke van deze 4 sessies je zometeen verder wilt worden bijgepraat. In alle sessies is natuurlijk gelegenheid tot het stellen van vragen en naderhand zullen we dat ook weer delen. Dus mocht je nu bijvoorbeeld naar de sessie van Mark gaan, maar je had ook graag Jesse willen horen, dan kun je later dat wellicht terugzien bij de opnames die we maken. We zitten in het plenaire deel. Van harte welkom terug. We hebben net 4 breakouts kunnen beluisteren. Anouk, wat mij betreft mag de slides wel uit. Dan kunnen we elkaar zien. Ik hoop dat lukt. Oké. Hey, hallo. Hoi. Fijn dat jullie weer terug zijn in het plenaire deel. Even kijken. Ik heb momenteel een zwart scherm. Ik weet niet of jullie dat ook hebben. Denk ik omdat er nog iemand aan het delen is. Dus als we daarmee stoppen, dan zien we elkaar. We hebben zojuist in 4 breakouts elkaar kunnen bevragen. En het idee is dat we dit laatste kwartier gebruiken om eventjes kort op te halen wat daarin besproken is. Even de highlights. Vanzelfsprekend delen we ook de output per sessie waar je niet bij kon zijn. Kun je daar ook nog even naar kijken. En tegelijkertijd is er een evaluatie. Dus zometeen gaat waarschijnlijk daar de slide voor gedeeld worden. Hopen we. Ik kijk ook even naar Anouk en misschien ook naar Sakia. Of dat gaat lukken. Ik hoor ergens in de verte een stem. Nee, niet nog een keer. Maar laten we eventjes kijken bij het begin. We hebben 4 sessies gehad. Ik weet niet, Martijn, zit je alweer in onze call? Martijn Smits, Amsterdam. Zo ja, laat even van je horen. Diepe stilte. Amsterdam is ook ver weg.
Dus even kijken, Hester en Christel, zitten jullie alweer in deze centrale call? Ja, aan de ene kant helaas wel, want we hadden wat problemen met de techniek, dus we hebben een beetje moeten improviseren en daardoor was de tijd eigenlijk een beetje te kort. Maar gelukkig hebben we uiteindelijk een oproep gedaan voor een intervisie, dus in die zin komt de tijd nog wel. Je hebt het slimweg gemanaged. Misschien eventjes voor degene die jullie sessie niet beluisterd hebben. Wat is eigenlijk de belangrijkste les van jullie verhaal over die data en over die KPI's? Wat is hetgene wat je zou willen meegeven aan iedereen hier? Nou, dat je gewoon heel klein kunt beginnen. En dat het van belang is dat je echt heldere doelen hebt. Wat zijn doelen die we willen bereiken? En als het gaat om omnichannel dienstverlening, is een heel mooie het voorkomen van onnodig herhaalcontact. En als je daar gewoon eens bijvoorbeeld mee begint om daar eens gericht naar te kijken van hebben we dat in beeld, kunnen we dat makkelijk in beeld krijgen. Wat niet gezegd hebben, maar wat wel echt van belang is, voorkom dat collega's systemen moeten gaan vullen op het moment dat je misschien aan de hand van andere data eigenlijk naar hetzelfde doel toe kunt werken. Dus we hebben eigenlijk te veel tips die we eigenlijk in een half uur konden delen. Dus 18 november komen we terug. Zeg maar. Kijk, je ligt al een tipje van de sluier op. Dat gaan we zo meteen ook nog even herhalen. Maar een goed idee, dus zeker die KPI's, hè, de onderkant waarvan veel data heb je al. Gaan mensen niet lastigvallen met allemaal invullijstjes en turflijstjes. Maar kijk wat je hebt en probeer daar al een beeld op te baseren. Dat hoor ik je zeggen. Ja. Oké, ik ga even ook naar Jesse van gemeente Tilburg. Waar ging jullie sessie over en wat is eigenlijk de belangrijkste takeaway die wij allemaal moeten horen vandaag? Ik heb in elk geval de collega's die erbij zaten meegenomen in het verhaal van wat is nou de reis die je moet maken op het moment dat je echt een omnichannel organisatie wil maken? Wat zijn de stappen die je moet maken? Belangrijkste elementen die daaruit naar voren kwamen, zorg nou dat je in elk geval je stakeholders netjes meeneemt in het verhaal en dat je het stapje voor stapje doet. Want het is geen Big Bang waarin je ineens omnichannel kan gaan worden. Zorg in elk geval voor dat je bestuurlijk je draagvlak op orde hebt, dat je dingen geborgd hebt in je organisatie en dat je ook richting je bedrijfsvoering gewoon zaken op orde hebt en ook kan aantonen van wat is nou de meerwaarde voor je organisatie om echt hierop te kunnen investeren. Ja, stapsgewijs. Ik kan me voorstellen van een groep deelnemers die zegt, ja, wij moeten nog echt beginnen. Dat die route ook via een bestuur of een visietraject, waarin je dingen vaststelt, waarmee je rugdekking hebt, om in ieder geval 1, 2, misschien wel meer jaar verder te kunnen. Dat sommigen misschien daar een beetje van schrikken en denken, nou, ik had gehoopt dat ik het gewoon binnen mijn eigen mandaat en mogelijkheid en budget al een slinger kon geven. Het is Otto. Het is dus richting je bestuur in elk geval die stappen nemen. En volgens mij op het moment dat je bijvoorbeeld aan het zaakgericht werk al redelijk op orde hebt, dan maak je al de eerste stappen om goed de basis te kunnen leggen richting klantgedreven je dienstverlening op een omnichannel manier te kunnen inrichten. Dus wacht echt niet totdat je alles bestuurlijk hebt afgehecht. Oké, duidelijke tip. Ja, misschien ook aardig om Mark even te vragen. Mark Willerop van het UWV. Jij hebt ons meegenomen in een plaat, een soort praatplaat die jullie gaan hanteren voor die interne organisatie. Zou je ons kort kunnen vertellen, een belangrijke takeaway uit jouw sessie voor de collega's? Nee, als je inderdaad een gezamenlijk beeld wil hebben, dan is het ook goed om dat te visualiseren. Dus zeg maar, als je die weg, die Jesse benoemt, van die reis naar omnichannel met elkaar aan het doen bent, dan helpt het om een bepaalde praatplaat te hebben. Ik heb die van UWV getoond. Ik heb hem ook al in een eerdere sessie bij VNG gedeeld. Maar dan helpt het inderdaad om op en de bestuurlijke laag, maar ook in de operationele laag, daar waar het eigenlijk gebeurt, om met elkaar te hebben. Ja, oh nee, we hebben het nu over dit deel van die puzzel die we met elkaar aan het leggen zijn. Dus dat zou de takeaway zijn, dat we niet alleen maar dikke documenten schrijven met veel letters en tekst, maar dat er ook gewoon een eenvoudige plaat is waarmee je dan gezamenlijk het gesprek kan voeren. Je hebt ook aangegeven dat je hem wilt delen, hè, als, met de collega's, dus interessant om daar even naar te kijken. Want dat hoorde ik eigenlijk ook aan het begin van de dag al terug in het verhaal van Sakia en Willem. Het is natuurlijk veelomvattend. Die bouwstenen hangen wel samen, maar hoe dan?
En om nou te voorkomen dat je in een gesprek hebt met collega's die van hot naar her springen en van de hak op de tak, is het denk ik prettig om dat te visualiseren, Mark. Dus goede tip. Inmiddels is Martijn ook uitgepraat in zijn eigen sessie, heb ik begrepen, van de gemeente Amsterdam. Martijn, de mensen die jouw sessie niet hebben bijgewoond, wat hebben we gemist? Wat is de belangrijkste lessen? Ik heb het net al een paar keer gehoord. Denk niet heel groot. Denk niet dat je alle bouwstenen in één keer moet implementeren. Dat je best kan beginnen met kanaal, inrichting, kanaal, inzet, kanaal, inrichting. En het belangrijkste is, wat ik meebegeef, dat was bij ons het geval. Op het moment dat je daarmee start, bijvoorbeeld kanaalsturing, dat je er echt dan pas over na gaat denken van wat doen we nou eigenlijk? Waar zijn we mee hier bezig? Waarom, als iemand al online is, stuur ik hem naar een telefoon, naar het callcenter? Waarom bied ik hem niet aan dat hij eerst moet kijken om het digitaal af te kunnen handelen? En als dat niet gaat, dan pas de optie bieden van je, maar je kan ook bellen of je kan langskomen. Ja, ja. Interessant, dankjewel Martijn. Ik kan me voorstellen, met nog 5 minuten op de klok, dat er mensen zijn die zeggen, nou, ik heb eigenlijk nog wel 1 vraag die is niet beantwoord en ik ga niet prettig die lunchpauze in als ik hier geen antwoord op heb. Dus dan moet je wel even digitaal je handje opsteken, want we zijn met 64 mensen in deze sessie, anders wordt het een beetje lastig voor mij. Maar wie zegt, ik heb nog 1 afsluitende vraag waarvan ik zeg, nou, die wil ik toch nog even meegeven of een antwoord op, als dat lukt. Dan is dit je moment. En als je het niet doet, dan ga ik de tijd vol praten, wat ook heel leuk is, maar misschien minder boeiend voor jou. Kijk, Jan, ik had het wel verwacht, Jan. Je stond ook rechtsboven in mijn scherm. Jan Fraanje, gemeente Tolen, vertel eens. Ik heb geen vraag, maar ik heb wel een opmerking. En ik heb al een tijdje gevraagd, maar hoe zit het nou met Common Ground en samen organiseren? Hè? En ik heb het verhaal van Vincent gehoord. Ik denk, en ik had eigenlijk het gevoel van, ja, gaat het wel goed komen? En nu ik het verhaal van Vincent hoor, denk ik van, ja, het kan goed komen. Het kan goed komen. Het is hartstikke goed waar jullie mee bezig zijn. En hetzelfde geldt eigenlijk voor de omni-channel beweging. Ja, als ik zie dat er toch weer 66 mensen zijn ingeplucht en je hoort de verhalen, dan denk je van ja, dit gaat de goede kant op. Ja, dus ik put er hoop uit en inspiratie, dus ik ben er blij mee. Dank voor de organisatie. Ja fijn. Nou, die complimenten gaan natuurlijk naar Anouk en Sakia, die hier heel veel tijd in hebben gestopt. Dankjewel Jan voor de bemoedigende woorden. Misschien Anouk is het een idee om eventjes de evaluatieslide te laten zien, want dan hebben we in de laatste minuten de gelegenheid om jullie vanuit, nou ja, de warme gevoelens die we nu nog mogelijk hebben ten aanzien van het onderwerp, even te bevragen op hoe je de sessie vond. Ik hoop dat het gaat lukken met het delen van die slide. Ja, hij komt er zo aan. Kijk eens, er waren wat kleine technische probleempjes. Hier heb je een QR-code. Mocht je je telefoon bij de hand hebben, dan kun je hem even scannen. Dan kom je in een evaluatieformulier. Want we willen heel graag van je weten, hoe vond je deze sessie? Je hebt nu 2 uur van je ochtend besteed om meer te weten te komen over de omnichannel aanpak. Moet dat anders, beter, sneller, langzamer, meer, minder? Je kan het even bij ons kwijt, want we organiseren met grote regelmaat dit soort bijeenkomsten. En ook wij leren daarvan. Dus wij proberen daar ook telkens onze informatieaanbod beter aan te sluiten op waar jullie de vraag hebben liggen. En naarmate we met een grotere groep zijn, kan ik me ook voorstellen dat er natuurlijk meer variatie is in wat we moeten aanbieden. Dus laat ons dat even weten. Maak vooral gebruik van deze laatste paar minuten om die evaluatie in te vullen. Ik weet niet of het iedereen lukt om dit te scannen. Ik geloof dat je na de hand even... Hij staat in de chat. Ah, kijk, in de chat. Dus ook daar kunnen we heen. Ja, ik was natuurlijk heel druk naar de handjes aan het kijken. Nu ga ik de chat weer even opgooien. Ja, ik zie hem. Ja. En ik zie ook dat er nog de nodige informatie verder is uitgewisseld. Onder andere door Vincent over het Common Ground platform. Fijn, dankjewel daarvoor. Maak daar gebruik van. Dan ga ik met jullie wel bevinden eventjes de volgende slide ook laten zien. Anouk, als je mij zou willen helpen daarmee. Er is namelijk nog een... er was nog iets over de volgende bijeenkomst. Ja, heb je die ook? Die is eruit. Die is ook gedeeld in de chat voor de link voor de aanmelding alvast. Voor de 18 november. Exact. Dat moet ik even iedereen vertellen. Want het is natuurlijk nu 30 september. En ik kan me voorstellen dat je zegt, nou, ik heb een hoop dingen gehoord waar misschien ook collega's van mij toch eens eventjes naartoe zouden kunnen gaan. Om ook zo'n soort verhaal te horen. Dus op 18 november is er een nieuwe sessie. In de chat staat het formulier ook om je daarbij aan te melden. Moet je even door de chat scrollen. En we zullen ook de deelnemers bij het verzenden van alle informatie nogmaals hierop attenderen. Misschien zeg je, ik wil zelf nog een keer, want ik heb nu wel wat nieuwe vragen. En misschien neem je wel een collega mee, dat mag natuurlijk. Dus we hopen op die manier jullie ook op 18 november of jullie collega's nog een keer kunnen ontmoeten.
Ook dat zal online zijn, kan ik er nu al bij voor vaststellen. En voor de meer ICT georiënteerde collega's hier, we hebben ook op 13 oktober nog een bijeenkomst voor leveranciers. En dat is eigenlijk gericht op product owners, architecten, consultants en mensen van IT-leveranciers. En dat gaat eigenlijk over het snijvlak van klantinteractie en de gemeentelijke informatievoorziening. Dus in het verlengde ook van het verhaal van Vincent, denk ik, die hele ICT-kant van de omnichannel, de referentiearchitectuur, komt daar weer ter sprake. Mocht je daar zelf of jouw leverancier mee naartoe willen nemen, dat je zegt, nou, wij moeten hier iets mee, weet op 13 oktober kun je daarvoor online bij ons terecht. Dus twee vervolgdata en nogmaals op 18 november komt dus ook de nieuwe versie van handreiking en toolkit beschikbaar. Met nog 1 minuut op de klok wil ik een ieder die heeft bijgedragen en aanwezig was natuurlijk van harte danken. Voor de organisatie Anouk en Sakia heel veel dank voor al jullie inspanningen. Alle sprekers die we vandaag hebben mogen beluisteren, heel veel dank voor jullie verhaal en voor jullie inspiratie. Maar tegelijkertijd ook alle deelnemers, want er is veel vraag gesteld. Er zijn ook veel eigen ervaringen gedeeld, in ieder geval zojuist. Dus veel dank voor jullie actieve opstelling. Fijn dat dat zo lukt. Fijn dat je in ieder geval ook het uithoudingsvermogen hebt om hier 2 uur aan te besteden van je dag. Dat is online, voelt dat soms als een hele dag. Maar toch is het gelukt. Dus we zien jullie graag een volgende keer. De chat blijft nog even actief. Daarin vind je alle linkjes. Mijn naam is Otto Tors en ik vond het leuk om vandaag met jullie het gesprek te mogen voeren. Ik wens je een fijne dag en zometeen eet smakelijk.